In het begin dacht ik van ja, weet je, dat Limburgse taal leren kennen natuurlijk, dat is wel chic. Maar het wordt eigenlijk meer dan dat. Zoals kennis krijgen van de Limburgse gebroeken en de geschiedenis. Het keuzedeel Limburgs als kracht in dit beroep, zoals het programma het, wordt voor alle beroepsrichtingen aangeboden. We hebben een hele brede opgeleide studentgroep, dus van verschillende opleidingen. En die kennen dat allemaal stuk voor stuk gebruiken in hun werkveld. En we willen eigenlijk vooral laten zien van waarom is dat een kracht, dat Limburgs. En dat hebben meteen al een aantal studenten zelf ervaren tijdens hun stage. Zoals Mika, de stage loopt in het ziekenhuis. Een patiënt houdt een delier, dat is een acute verwardheid. En wanneer ze door met dialect gaan scalen, dan merken ze toch, er kunt gaat terug. En dat is belangrijk bij een acute verwardheid, dat het terug kunt. En dan merk ik heel erg dat kracht in je beroep is als je Limburgs praat. Bijvoorbeeld ook tegen mensen, tegen de ouders. Dat je toch persoonlijker overkomt. Dat ze misschien wat minder geïrriteerd reageren. Dat je ja, toch Limburgs praat tegen hen. Maar niet alle studenten die meedoen, spreken Limburgs. Ik ben het nog aan het leren. Ik ben het mezelf aan het leren. Want mijn ouders hebben dat niet gedaan. Dus ik probeer het mezelf en ik ga nu ook cursussen volgen om dialect te spreken. De motivatie is dus groot om straks dit onderdeel op het diploma te hebben staan. Maar ze leren meer dan alleen maar platkallen. Nou, eigenlijk is het heel breed en gaat het over Limburg in zijn geheel. Dus waarom is Limburg zoals het nu is? Dus het gaat over rituelen en gebruiken, over geschiedenis. Ik weet toevallig dat, het heeft mam ooit verteld eens een keer, dat een familielid Koempel was geweest. Maar veel, ja, weet ik niet. Dus ja, ik ga me toch wel in proberen te verdiepen.